Maandag 19 januari was Omroep Venray aanwezig bij de persbijeenkomst van Glasweb Venray. Hier werd bekendgemaakt hoe groot de belangstelling was bij de Venrayse bevolking over een aansluiting op de glasvezel. Een belangrijk moment, want nu werd duidelijk of het initiatief een vervolg zou krijgen. Als je vanaf de snelweg Venray binnenkomt rijden, staat er een groot bord met glasvezel Venray. Gaat het door? Ja, we hebben een hele grote stap gezet in de realisatie van glasvezel in Venray. Wat is de laatste ontwikkeling? Ja, vanmorgen hebben we een persbericht de deur uit gedaan. En daaruit blijkt dat heel veel dorpen het doelstelling van het percentage gehaald hebben. 9 dorpen zijn groen gekleurd. Dat wil zeggen dat ze een doelstelling gehaald hebben van 30% binnenbodem en 50% buitenbodem. Als we even naar het kaartje kijken, waar valt nog winst te behalen? Ja, in de grijze gebieden. We hebben 4 bebouwde kommen. Dat is Venray zelf, Oostrum, Wansum en Bitterswijk. Daar hebben we te weinig aanmeldingen tot op heden. Daar zullen we dus een tandje moeten bijzetten om die groen in te kleuren. Ja, jullie gaan nu echt vol voor 100%. De termijn wordt nog verlengd om aan te melden, heb ik begrepen. Wat kunnen mensen doen om zich nog aan te melden? Mensen kunnen via de website glaswebvenray.nu kunnen zij zich aanmelden door middel van een provider te kiezen. Op het moment ze een provider kiezen, zijn ze ook meteen klant van Glasweb Venray en tellen ze mee voor het percentage. Waarom vinden jullie het zo belangrijk dat Venray glasvezel krijgt? Ja, glasvezel is de digitale verbinding van de toekomst. Met glasvezelverbinding heb je een hele hoge snelheid up en down, dus verzenden en ontvangen. Het netwerk wat er nu ligt is voor velen op dit moment misschien nog wel toereikend, maar het komt gewoon aan zijn eind. En willen we mee kunnen met de toekomst en zeker met de domotica, de WMO-voorzieningen die eraan zitten te komen of die er nu al in zijn gegaan, maar ook met studerende jeugd. Hoe vaak loopt een computer wel niet vast en wordt er gemopperd in huis van verdikke me, ik kan niet vooruit. Nou, dat probleem wordt met glasvezel opgelost. Wat is de volgende termijn om te bepalen van komt er uiteindelijk glasvezel in Venray of niet? Wat we nu eerst gaan doen is met de dorpsraad en de wijkraad om de tafel. Om samen een nieuw plan de campagne te schrijven. Er ligt een conceptplan, dat gaan we samen bespreken. Dan gaan we samen weer flink aan de slag. Samen met de unieke glaswebteams door de gehele gemeente Venray. En ik wil het niet eens zozeer een deadline noemen, want we gaan voor 100% glasvezel. Maar we gaan echt kijken wanneer hebben we het volgende telmoment en wanneer gaan we kijken of we die 100% ook echt gaan halen. Laat ik dan zo vragen, hoe lang hebben mensen om erover na te denken of ze het willen? Nou, het liefst hebben we natuurlijk dat ze gisteren aanmelden. Maar we gaan... Dat kan niet meer. Nee, precies. Wij gaan eerst met de dorpsraad en de wijkraden om de tafel. En dan zullen we via de media heel snel bekendmaken, dat zal binnen 2 weken zijn, wanneer het volgende telmoment is.